Heel symbolisch zit de kaai van Tialf Verstappen in het laatste stukje is dat deze winter mak is. Deputaire Hans Konst hakt hem eruit en oerlangt hem aan Niels Dodeman, directeur van bouwer Ballas Nedam. De officiële start van de bouw is vooral bedoeld om aan alle belutsenen, als de KNSB en het Olympisch Comité, de details van de verbouwing uit de doeken te dwaan. En bij Tialf stiet op dit stuit verslagjouwer Gerrit de Boer. Ja, Gerrit, er is van alles verteld om belutsenen, maar wat krijgt? Ja, nou ja, Chris was tot zijst allereerst vanzelf. Is het even om het moment van we gaan weer een nieuwe fase in, omdat cachette, ja, met alle belutsenden, de provincie, de gemeente en alle stakeholders, het bouwbedrijf, noem maar op. En voor de rest had die mensen, die belutsenden van medisjoen, wat nou eigenlijk de bedoeling is. Er is een animatie vertoond waarin je zien kennen hoe de omjouwing van Tialf draagt nu zocht, hoe de parkeerplakken en de omjouwing eruit zochten, via de binnenkant, de tribunes, de baan, de topsportfaciliteit niet eraast in die baan komen. Al dat soort dingen ben even toond om zien te laten van jongens, het wordt hier aast een echt oors, het wordt hier aast een hartstikke modern. Ja, dus die staan nou in een desolate hal. Alles is afbrutsen. Hoe gaat het nou verder? Ja, druk, werkje, bouwen. En ja, degene die dat het beste weet, dat is de projectdirecteur Willem-Jan van Elzakker. Die stiert nou bij me. Van Elzakker, ja, wat is er nou het eerste wat er gebeurt? Ja, op dit moment zijn we Tialf aan het leegruimen. Dat ziet u om u heen. Alles gaat weg, leeg. De bouwer moet erin. Dus alles wat nog enige waarde heeft en niet kapot mag gaan het komende jaar halen we nu weg. Meneer Dodeman van de bouwer zei ik van, we gaan op het laatste moment toch nog wel even wat dingetjes regelen, Marten. Wat wie het belangrijkste? Het belangrijkste wat we op dit moment met elkaar regelen is dat we een robuuste planning hebben en dat we zeker weten dat we het komende schaatsseizoen goed open kunnen gaan. Ja, er zijn vanzelf nogal wat twijfels. Hoe jouw commissarissen binnen opstapt, die zijn, wij vertrouwen het net. Hoe gerust kan die nou wezen? Nou, wij zijn zo gerust als we kunnen zijn aan de start van deze bouwperiode. Er is heel veel gedaan, er is heel veel gesproken om die stappen te nemen. Dat wij zeker weten dat Tialf niet alleen gesloopt wordt, maar ook nog deze komende winter gebruikt kan worden. Ja, want dit eerste stuk wordt een nieuwe ijsvlierderinlijn en die maat wanneer klaar wezen? Ja, de ijsvloer is eigenlijk gedurende deze zomer wordt die aangelegd, maar ook de technische ruimtes eromheen. Het is niet alleen de vloer, maar ook de installaties zijn dan nieuw. En vanaf 15 november wordt die koud gemaakt en ligt het ijs erop. En dan komt er dan een tweede fase, maar dat is na het seizoen. Ja, dat is na het schaatsseizoen, maart 2016, gaan we weer dicht en dan wordt het afgebouwd. En je hebt alle vertrouwen dat het uiteindelijk alleen mooi op schema in water komt? Ja, absoluut. Ja, anders stond ik hier nu niet. Ja. Dank u wel. Graag gedaan.